Slimmer omgaan met grondstoffen is naast de energietransitie een van de belangrijke maatschappelijke uitdagingen van deze tijd. Door milieueffecten van afval, schaarste aan grondstoffen en geopolitieke spanningen staat het onderwerp hoog op de agenda. Veel bedrijven willen de omslag naar circulair ondernemen wel maken. Maar waar begin je? Wat is technisch mogelijk en hoe zorg je voor een kloppend businessmodel? Het Fieldlab Circulaire Innovaties in de Maakindustrie van Saxion helpt bedrijven daarbij. Het Fieldlab creëert de interdisciplinaire samenwerking die nodig is om tot betekenisvolle circulaire oplossingen te komen. In de afgelopen 2,5 jaar heeft het Fieldlab gewerkt aan diverse projecten, samen met bedrijven om circulair ondernemen voor hun beter mogelijk te maken. We hebben dat gedaan met vele onderzoekers van diverse lectoraten binnen Saxion en studenten. We hebben bijvoorbeeld gewerkt aan een project voor recycling van sportkleding, aan het terugwinnen van mineralen uit rioolslip en ook aan een aanpak voor het repareren van gebruikte wasmachines. Vele andere projecten vindt u op de website van het Fieldlab. Gezonde lucht in huis is niet vanzelfsprekend. Brink Climate Systems levert ventilatiesystemen waarin filters worden gebruikt die ieder half jaar vervangen worden. Tot nu toe is het gebruikelijk dat deze vuile filters worden verbrand. Het Fieldlab onderzoekt nu op welke manier deze filters gerecycled kunnen worden. As Brink, we stand for a better climate, outside and inside. As a company, we need to search for new ways of sourcing our materials by working towards a circular economy. But where do you start in the complex playing field of the circular economy? How can we take relatively easy the first steps, but still create impact? That's what we wanted to find out, and that's why we started with the filters together with the Field Lab. So we are working on the recollection process of the project, and therefore we want to create a circular business model for the filters of Brink. And in order to be able to create them, we are looking into different recollection methods, but also we are analyzing logistical, organizational, but also financial aspects for the company of the research. Here we used and created the business model template, the business model Canva. We looked into the circular business loop designer, and lastly also created a survey for the housing corporations where we get an insight in the perspective of other stakeholders. When the filters come in, we tried different cleaning methods. The next step is that we have to remove the wire frame from the filter cloth. Then we go to the fusion molding machine. It's in for like 20 seconds. Then it comes out at the end, as you can see. Then we go to the shredder, and that's stuff we can use for our next processing step. For example, the injection molding machine. Yeah, as the material, you can see it comes out as a solid plastic part. But we do research for that, so we can replace the steel wire in the frame, for example, and we can make it from PET. And then for the next recycling process, it's not necessary to separate the filter from the frame anymore because it's made from the same material. That's what we want to investigate, if that's possible. We are conducting many experiments together, and the fact that all these results are good, positive, or at least comparable to those of virgin materials make me think that there is a possibility for recycling the materials, and then the possibility also to give a circular economy to Brink and probably also to other companies. I get very excited about our cooperation. The students are very driven, and the research possibilities of the Field Lab are very impressive. The students can conduct all tests and experiments in the lab, while they also have access to a lot of knowledge they have on materials. As a student, I think it's nice to work on this project because we need to go to a sustainable future, and that's exactly what we're trying to do right now. Circularity and sustainability are very important to me as a conscious business professional and student, and therefore I enjoy working together with Brink and the Field Lab for the Smart Solutions semester towards establishing a sustainable future. De komende jaren blijft het Fieldlab nieuwe projecten ontwikkelen en uitvoeren, en ook zullen we nieuwe tools blijven ontwikkelen. Maar ondertussen werken we tegelijkertijd aan de bestendiging van een structuur voor het continueren van de activiteiten die nu onder de vlag van het Fieldlab plaatsvinden. Dat doen we door samen te werken met diverse partners in de regio en aansluiting te zoeken bij het landelijke uitvoeringsprogramma Circulaire Maakindustrie, specifiek gericht op Oost-Nederland. Het einddoel om te komen tot een volledige circulaire economie in 2050 lijkt nog ver weg.
Maar het is ook nu al urgent om versneld te werken aan dit soort vraagstukken. Ze moeten leiden tot de hoognodige circulaire innovaties en die brengen ons langzaam dichter bij dat doel. Heeft u een circulair vraagstuk? Neem contact op met het Fieldlab. We helpen u graag.